Dementievriendelijk, kan dat? En hoe dan? Een aantal Zeeuwse gemeenten wil het maar al te graag zijn. Het is zoveel makkelijker om de buurvrouw te vragen, goh, bent u geopereerd aan uw knie? Dan dat je aan iemand vraagt van, goh, heeft u misschien dementie? En verder in deze uitzending. De angst voor een uitbraak van blauwtong. En waarom Nancy toch weer op de motor stapt. Goedenavond. Een dementievriendelijke winkel. Een dementievriendelijke wijk, gemeente. Je hoort de term vaak de laatste tijd. Niet onterecht, want 1 op de 5 Nederlanders krijgt dementie. En mensen blijven langer thuis wonen. Er zijn wachtlijsten in de zorg. Dus leren omgaan met mensen met dementie wordt steeds belangrijker. In onze provincie wonen volgens Alzheimer Nederland ruim 9000 mensen met een vorm van dementie. In 2050 zullen dat er 15.000 zijn. Niet voor niks dus dat de aandacht bij gemeenten ligt op de hersenziekte. De gemeente Veere besteedt er het hele jaar extra aandacht aan, onder andere met voorlichtingsbijeenkomsten. Om inwoners te informeren over wat dementie is en te leren hoe we er als samenleving mee om kunnen gaan. En wat kan je zelf doen om jouw kern dementievriendelijk te maken? En dat hoeft niet zo moeilijk te zijn. Hè? Je kunt ook als een buurvrouw een boodschap wil en je weet dat ze mantelzorger is voor iemand met dementie, vragen van, goh, zal ik eens even een kopje koffie gaan drinken, dat je even rustig een boodschap kunt gaan doen. Of als vrijwilliger een training volgen waarin je beter om leert gaan met signalen van mensen met dementie. Volgens Stichting Welzijn Veere helpt het ook niet dat er nog vaak een taboe op de ziekte zit. Ik denk dat mensen met een dementie, dat voor sommige mensen enger is dan bijvoorbeeld als je je been hebt gebroken. Mensen weten niet zo goed wat er omgaat in het brein van mensen en snappen soms niet dat met hele kleine dingen je mensen ook kunt helpen. Het is zoveel makkelijker om de buurvrouw te vragen, goh, bent u geopereerd aan uw knie? Dan dat je aan iemand vraagt van, goh, heeft u misschien dementie? Veere hoopt dat te doorbreken door het bespreekbaar te maken. Een goede zaak, vindt een zorgmedewerker die bij zo'n bijeenkomst van de gemeente Veere was. Dus er komen steeds meer mensen met dementie. Mensen blijven langer thuis wonen, dus zullen ook in die kernen blijven wonen. En dan is het heel belangrijk dat de mensen om hen heen toch kennis hebben en weten hoe ze ermee om moeten gaan. En dat de dorpen ook ingericht zijn. Dat die mensen ook gewoon nog kunnen blijven wonen op zichzelf. Maar we willen zo graag dat juist die mensen met dementie, met name ook in het beginstadium, mee kunnen blijven doen. Want het is voor hun heel erg belangrijk dat ze kunnen blijven participeren in de maatschappij. En ook gewoon hun eigen dingen kunnen blijven doen in hun eigen kern. En daarom is het belangrijk dat inwoners bewust worden gemaakt. Want de zorg kan het niet alleen. In het dorpje Rilland viel zo'n 7 jaar geleden de term dementievriendelijk al. Een ambitieuze projectleider wilde toen het hele dorp erop aanpassen. Dat is niet allemaal van de grond gekomen. Wel lijken de inwoners hier te weten hoe ze kunnen helpen. Die zou ik gewoon gelijk meenemen. Ah, wat wil je? Hey, wat gaan we doen? Gaan we boodschappen doen? Ik vind als je mensen kan helpen door iets kleins te doen, hè, dan komen we al een stuk verder dan dat we denk ik nu zijn. En ook in de lokale supermarkt is er speciaal aandacht voor. Wij hebben wel met alle medewerkers van onze winkel de cursus dementievriendelijk gedaan van de Alzheimer Stichting. En we proberen er altijd wel rekening mee te houden met de klanten. En ook iets te constateren als klanten bijvoorbeeld, als wij denken dat een klant dement aan het worden is, dan proberen we daar wel op in te spelen. Bijvoorbeeld als een klant hier elke dag komt en die neemt 4 pakken melk mee, dat is niet goed. Dan proberen we te achterhalen wie de kinderen zijn of wie de bekenden van de persoon zijn. En dan proberen we dat bespreekbaar te maken. In de gemeente Veere hopen ze aan het einde van dit jaar dat iedere kern binnen de gemeente dementievriendelijk is. Schapenhouder Saskia Bezemer weet het zeker. Haar schapen in Westdorpen hebben blauwtong. Het is nog niet bevestigd, maar ze herkent de symptomen nog van de vorige uitbraak in 2007. Nu is het weer raak. Van de 24 schapen lijden er 6 aan blauwtong. Inmiddels is ze ervaren, dus was ze er snel bij. Ik werd eigenlijk getriggerd door het feit dat ze behoorlijk kreupel gingen lopen. En daarbij lusteloos werden, wat koortsig sommigen. En dat is niet gebruikelijk bij normaal kreupele schapen. Blauwtong kan heel pijnlijk zijn. Schapen verliezen hun eetlust, zijn minder actief en willen niet meer op hun poten staan. En dat is ook voor een schapenhouder niet leuk. Nee, dat is zeker niet leuk. Zeker niet leuk, hè? Je wilt het beste voor je dieren en je wilt ze zeker niet zien lijden en absoluut niet zien doodgaan.
En dus zorgt ze extra goed voor de zieke beesten. Ze heeft de schapen daarom ook van de wei naar de stal verplaatst. Ze gaan niet staan, hè, dus je biedt ze, waar ze liggen, bied je ze eten aan en dan ben je blij dat ze op dat moment eten. Maar ze willen niet in beweging komen om te eten en te drinken. En daar zit de grootste uitdaging. Hè. 1 pluspunt, haar schapen zijn gevaccineerd. Maar of dat zekerheid biedt? Ik hoop het. Als ik ze nu zo zie, dan, ja, je weet het nooit, want je kunt altijd een terugval krijgen. Maar de dieren die nu ziek zijn stabiel. Eentje zelfs aan de beterende hand. Ja, dus ik hoop er uiteraard op dat ze er allemaal gaan overleven. Ja. En dat er niet te veel nieuwe patiënten bij gaan komen. Want ook dat kan, hè. De boerderij in Westdorpen is momenteel 1 van de 7 plekken in de provincie waar vermoedelijk blauwtong heerst. Nancy van de Ven was al met pensioen, maar gaat toch nog 1 keer een WK-wedstrijd rijden. Volgende week crosst ze echt haar allerlaatste wedstrijd in Arnhem. Wereldkampioen van de Ven stopte vanwege de vele blessures. Vooral haar knie moest het ontgelden. Toen de dokter tegen haar zei dat er weinig meer aan die knie te doen is en ze op een dag een knieprothese moet, dacht ze, dan kan die ene race ook geen kwaad meer. En dus gaat ze er nog 1 rijden. En volle bak genieten, is de bedoeling. Voor deze ouderen in Sas van Gent geen WK-wedstrijd, maar wel hun eigen Olympische Spelen. Elke dag spelen ze een spelletje tegen elkaar. Dobbelen, sjoelen of zoals vandaag pingpong. Vrijwilliger Ellie nam het initiatief. De 100 meter sprint gaat opnieuw worden hier. Dus ik heb gewoon spelletjes gezocht die uiteindelijk iedereen kan meedoen. En sommige zijn best wel goed voor de motoriek. De puntentelling wordt erg serieus genomen. Al gaat niet iedereen voor een gouden plak. Hartstikke leuk, maar ik heb altijd de poedelprijs, dus ja, wat doe je eraan? Maar Tilly heeft wel al een goede poedelprijs in gedachten. Oh, een cadeaubon van €25 of zo, dat zou niet gek zijn. Zaterdag worden de medailles en de poedelprijs verdeeld onder de Olympische atleten uit Sas. En dan worden ze ook meteen gehuldigd. Het moest allemaal in 1 keer. Oostburg aanpakken. 1 groot megaproject, alles tegelijk. Maar dat spatte als een zeepbel uit elkaar. Nu wordt er gas teruggenomen en gaan ze de stadsvernieuwing stap voor stap doen. Oostburg is het centrum van West-Zeeuws-Vlaanderen. Maar voorzieningen op het gebied van wonen, zorg, onderwijs en sport zijn hier en daar gedateerd. En daarom gaat Oostburg op de schop. Ik denk op zich wel goed voor de regio sowieso. Een beetje vernieuwing kan nooit kwaad. Vind je het een beetje verouderd? Ik zou niet direct zeggen verouderd, maar ook niet meer het meest modern. Maar ik denk wel dat het goed is dat Oostburg toch een impuls krijgt, zeg maar. Die plannen hebben ze al jaren. En er komt niks van terecht, dus. In het laatste masterplan moesten veel gebouwen in Oostburg tegelijk tegen de vlakte. Het Antonius ziekenhuis, het Swin College, zorgcentrum De Stelle, een gedeelte van het gemeentehuis en scholierencentrum Time Out. Maar dat plan, waar ruim 2 jaar aan was gewerkt, sneuvelde voor de zomer. In het oorspronkelijke masterplan moest het ene gebouw plaatsmaken voor het andere gebouw. En daardoor werd alles nodeloos ingewikkeld. Nu is besloten om alles op te knippen in stukjes. Wij waren heel enthousiast en heel voortvarend aan de slag met alle projecten tegelijk. Daar hebben we advies in gevraagd van de RVO. Van joh, geef ons nou eens even de spiegel en hoe kunnen we hier vaart in maken. Die RVO, de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland in Den Haag, gebruikte in haar advies de beeldspraak van een trein met wagons. Advies van de RVO was om te beginnen met het gemeentehuis. Dat heeft onze raad even voor de zomer ook toe besloten. Dus ze hebben daar een keuze in gemaakt. En dan komen de andere wagonnetjes en dat zijn dan bijvoorbeeld locatie zorg, locatie onderwijs, voortgezet onderwijs, Swin College. En het andere wagonnetje is locatie sport, alle sportfaciliteiten. Volg daarna. Ook heeft de gemeente bepaald aan welke eisen alle nieuwbouw in Oostburg moet gaan voldoen. Het zogeheten ruimtelijk kader. Enorme hoogbouw bijvoorbeeld is uitgesloten. Ik denk dat het ook een beetje structuur geeft aan ondernemers die vaak al jarenlang plannen hebben. Toch blijft de vraag waarom het allemaal zo lang moet duren. Zoals wel vaker in de Zeeuwse politiek is er de afgelopen 2,5 jaar vooral gepraat over de plannen en is er weinig concreets gebeurd. En dat is eigenlijk tijdverlies. Want hoe moeilijk is het nou om te bedenken dat je eerst het een moet doen en dan het ander? Ja, dat vind ik ook wel. Ja, alles tegelijk, dan zou alles ook in 1 keer stil liggen, heb ik het gevoel. Dus stap voor stap lijkt me net iets slimmer.
Ik weet dat het plan al heel lang op tafel ligt, dat er al heel veel energie in gestopt is. Dus ik vind het belangrijk dat er een realistisch plan komt en dat het dan ook daadwerkelijk uitgevoerd wordt. Wanneer heel Oostburg vernieuwd moet zijn, weet niemand. Een zomerse dag. Het was warm met ongeveer 27 graden, weinig wind. Maar de zon was er eigenlijk voornamelijk vanmorgen. 's Middags hing er sluierbewolking. Vannacht kan wat regen vallen. Morgen blijft het droog. Zon en wolken wisselen elkaar af. En het wordt minder warm, maar nog steeds aangenaam. Tot zover Zeeland Nu. Kijk ook even in onze app en op de site. Want daar lees je waarom er een Zeeuws tintje zit aan de historische gouden medaille van de 3-tegen-3 basketballers. Fijne avond.